Vorig jaar verscheen het boek Bier in alle eeuwigheid. 125 jaar trappistenbrouwerij De Koningshoeve. Dit boek en het feit dat in deze regio de enige trappistenbrouwerij van Nederland is gevestigd, is de aanleiding tot een bijzondere expositie. Het past hier uitstekend bij, want het gaat over Brabants erfgoed. En dat verdient om te worden uitgedragen. Het boek van Paul Spavens en Jan Stads, dat zij vorig jaar hebben uitgebracht naar aanleiding van 125 jaar Koningshoeve. Nou, dat is dan een prachtige aanleiding daarvoor. En verdient ook om brede aandacht te krijgen. Dank aan Tine Jansen, die zijn collectie, alles wat u in de vitrines ziet staat, belangeloos beschikbaar heeft gesteld. Niet alles wat hij heeft komt erin, maar ik denk dat we toch een heel mooi overzicht hebben van al hetgeen hij in al die jaren heeft verzameld. 22 mei, terwijl de expositie loopt, want het is tot 4 juni, hebben we ook nog een proeverij en een lezing van Paul, waarin hij wat uitgebreid ingaat over de historie van de abdij. De opening schiet dus zo duidelijk ook voor de Kierzaak. En ik geef eerst graag het woord aan Paul Spavens. Dat is in de jaren 80 van de 19e eeuw. Heerste er in Frankrijk een heel sterke anti-katholieke stemming, met name onder de politiek. En als je tegenwoordig in Frankrijk op vakantie gaat, dan kunnen wij dat bijna niet meer voorstellen, omdat Frankrijk toch een land is waar wij waarderen vanwege de abdijen en de kathedralen en dergelijke. Het was een monnik van de Kattenberg in West-Vlaanderen, die dus zeg maar door de abt het land uitgestuurd werd om een nieuwe vestingsplaats te zoeken. En hij kwam in Tilburg terecht, dus hij zocht in het buitenland een plek waar die monniken van de Kattenberg hun veilig heen komen konden vinden. En hij kwam in Tilburg terecht omdat die monnik, die dus zeg maar erop uit werd gestuurd, een oud zouaaf was. En hij kende heel veel zouaven die dus in Tilburg woonden. Want Tilburg, dat is dus een stad waar heel veel zouaven vandaan kwamen. Onder andere Ant van Arts, de oprichter van de nieuwe Tilburgse krant, was een hele bekende zouaaf. Dus hij kwam hier aan en hij vond meteen hulp. Onder andere van Ant van Arts, maar ook van Superior de Beer. Dat was Pater de Beer, die dus dat was de eerste superior, de eerste directeur, om het zo maar te zeggen, van de Fraters Tilburg. En hij kreeg ook heel veel hulp van Casper Hoeken, dat was de eigenaar geworden van de schaapskooi. Dus de drie boerderijen die door koning Willem II richting Moergestel waren gebouwd. Om koning Willem II aan extra inkomsten te helpen. Koning Willem II die zat al krap bij kas en die was behoorlijk spilzuchtig. Heeft hij al wat kunst gekocht, wat na zijn overlijden trouwens naar Sint-Petersburg is verkocht. Er zou een hele goede reden zijn om aan de hermitage eens een keer voor te stellen om niet alleen de dependance in Amsterdam te vestigen, maar ook in Tilburg, wij hebben er ook recht op. Maar goed, hij had dus geld nodig en hij begon een boerderij die werkte van geen kanten op de klapzand. Het is in handen gekomen van Casper Hoeven. Casper Hoeven heeft dat in eerste instantie uitgeleend en later verkocht aan die nieuwe trappisten. En om een heel lang verhaal en een moeizaam verhaal, want de trappisten hebben een enorme prestatie geleverd. In 1881 was er dan te sprake van een communiteit van de trappisten in Berg-Lenschot. En dus die communiteit die kwam en de trappisten, Ore et Labore, dat is iets wat we allemaal moeten kennen. Trappisten die moeten dus zeg maar in hun eigen onderhoud te voorzien. En de eerste idee was om daar met een boerderij te doen. Dat is ook helemaal in de traditie van de trappisten. Dus die boerderij die er nu nog ligt en die pas vrij recent is verlaten. Ik dacht in 1996, zo ik mijn hoofd broeder Isaac. Toen is heel de landerij van de trappisten verpacht. En die dus zeg maar al boeren hun eigen onderhoud wilden voorzien. Maar het was daar, met koning Willem II al had ervaren, klapzand. Dat lukte dus niet. En de eerste prior van de abdij, daar was een zoon. Van een brouwer, zelfs de grootste brouwer in München. En zelfs iemand die nooit in München is geweest, die weet dus dat München zeg maar de hoofdstad is van de enorme rijke Duitse biercultuur. Dus hij was de zoon van de grootste brouwer van München en hij stuurde een pater, Isidorus Laber,
naar München om bij zijn ouders thuis het brouwersvak te leren. En hij is daar naartoe gegaan en Isidorus Laber. En naar Isidorus Laber is vorig jaar, toen de brouwerij het 125 jaar bestaan vierde, het jubileumbier Isidor genoemd. En dat jubileumbier, de opbrengst ervan, is gebruikt om de nieuwe vestiging in Oeganda mede te bekostigen. Dus de trappisten hebben al vanaf het begin de traditie om een gedeelte van de opbrengst te besteden aan goede werken en nieuwe vestigingen. Onder andere de abdij in Zundert is vanuit Tilburg gevestigd en betaald met brouwerijopbrengsten. En niet te vergeten, en heel veel Tilburgers weten dat niet, en ik vind dat dat bij de parate kennis moet horen, de abdij van de Trappistinnen in Bergel, ik haal ze al door elkaar, is ook betaald met geld van de brouwerij. En dat is een project geweest in de jaren 30 van de vorige eeuw. En toen die brouwerij eenmaal klaar was, toen was er dus minder geld nodig van de brouwerij. En de toenmalige abt, die dus zeg maar helemaal leefde in de traditie van dus zeg maar het monnik zijn, dus ingekeerd in die communiteit, die had in feite had hij helemaal heel weinig met de brouwerij. Hij besefte wel, we hebben de inkomsten nodig om de abdij gaande te houden. Maar toen die Trappistinnenabdij eenmaal klaar was, toen pakte hij de lijst met afnemers. Er waren toen ongeveer 450 kasteleins in Tilburg en verre omgeving. En hij vatte een rood potlood en hij zette halverwege die lijst zette hij een rode streep. En de kasteleins die boven die streep stonden, die kregen nog langer bier van de trappisten. En die eronder stonden, die konden dus gewoon gaan zoeken naar een andere leverancier. Dit is een historische anekdote en tegelijkertijd, geachte dames en heren, heel kenmerkend. Het is altijd een zoeken geweest, hè, van de ene kant toch het communiteit zijn, het bidden en dergelijke, terwijl tegelijkertijd ook een brouwerij. Er is niks wereldser, om het zo maar te zeggen, dan een brouwerij. En die spanning, dat is een constante in de geschiedenis, 125 jaar geschiedenis van deze brouwerij, waar dus in 1884 mee is begonnen. En de trappisten die zijn begonnen, dat is ook nog interessant om te melden, hè, met een bier wat toen heel sterk populair aan het worden was. En dat is een biertype wat je tegenwoordig pils noemt. Daar hadden ze dus in München hadden ze daar heel veel ervaring mee om dat te brouwen. In Nederland nog niet. Heineken is de eerste in Nederland geweest die dus de potentie van dat nieuwe bier zag. En is daarmee begonnen. En de trappisten van Tilburg, dat is ook een historisch interessant feit, waren de tweede in Nederland die met een pilsachtig type bier zijn begonnen. En ze hebben steeds pils gebrouwen tot kort na het debakel van Stella Artois. Toen zijn ze pas het bier gaan brouwen zoals wij het nu kennen, van het beroemde trappistenbier. Vanaf 1884 zijn ze dus al mee begonnen. De brouwerij heeft heel veel ups en zeker zoveel downs gekend, maar er dus nog moest volhouden en ook op tijd de bakens te kunnen verzetten, is men erin geslaagd om te blijven bestaan tot op de dag van vandaag. Je kunt op de goede afloop kunnen in de traditie kerst opsteken, maar beter nog kan ik u aanraden om steeds meer bier van de trappisten te drinken. Bedankt.